hoogtepunt en dat van Ares bleef bij Michaels in 2013. Toen hadden ze voor het eerst de finale, waarin Leiden de betere wie. Maar wat wie dat een fantastisch seizoen. Nou werd de finale Helly is een utopie. Daarvoor had ploegen als Grains en Leiden volle meer budget. Maar het is wel fijn dat David Michaels weer waarom is. It was a good season and didn't end how we wanted it. Yeah, we lost in the finals to some people on the other side of the country. But sorry. Don't talk about it in Leiden. We don't remember. We don't want to talk about that. But it was a good time. Had a great time with Coach Brawl and I learned a lot and it was a lot of fun for all of us. Ja, dat is heel belangrijk. Hij is laat ons zeggen, niet onmiddellijk de coach on the court, maar wel hij houdt die groep goed bij elkaar. Hij maakt heel veel terechtwijzingen, dat dus eigenlijk wel interessant is. Een heel belangrijke figuur is Michaels ook naast het terrein. Dus, en vooral dus eigenlijk naar de discipline van die jongens toe. En ik ben absoluut heel blij dat hij is kunnen blijven. Go ladies! 3 jaar lang speelde Michaels in Zuid-Korea. Zijn mem is Koreaans en hij had dus de Koreaanse nationaliteit. Hij werd daar een grote man, maar er wie een probleem. Zijn zoon wie vooral in Ljouwert. En dus zei hij na zijn 3e seizoen in Korea, ik kom bij waarom naar Ljouwert. Well, I mean, my son's growing up and it's for me, growing up without a father, it's kind of, this is an important time in his life. He turns 5 at the end of this month. So this is a very important time for me and him and our bond and our relationship. And to me, he is my world. So everything I do is for him. And he doesn't see me in the way that I see him. And so I want to make everything about his life great.